ja, mijn stoel is een beetje weg, maar dat maakt verder niet zo. We zitten Dennis Sulla, dat komt lekker hier op deze plaats. Rick Vulder is de eerste keer hier. Tom en van mij de tweede keer, hè? Jos de derde keer. Ja, ik wil En Mark ook de eerste keer, hè? Goed, ik weet allemaal wie dat stummige gewoon heeft, maar ik zal even goed liggen aan onze prinskandidaten. We zijn begonnen met 22 namen. De Prinskeuzencommissie heeft die namen samengesteld. Op een gegeven moment hebben we 11 namen van gestreept. Er zijn er 11 namen overgebleven. En die 11 namen zijn nog op de lease. Dus dat heb ik ook gezien dat Peter dat een beetje regent te voelen. Maar er zit op zich nog helemaal niks van weer vanavond de Prinskeer. De Stanger Torsheid, dat is helemaal los van veel gestemd hebben. Want de oerslag is bepaald door een stemmer van de Rob van 11 en het Rijksbepeld. En die leden die brengen allemaal in de top 3 uit. En de top 3, de totaalstand, dat komt dan de winnaar goed. En ik kan nog niet heel spannend maken. Want iedereen denk ik, dat wil wel een keer weten wie de prins van 2014 gaan werden. En dat gaan we dus nu bekendmaken. Prins 2014 van de Draken, dat is niemand anders als Jos Cox. Wie adjudant? Die adjudant? Hoe is dat? Jij steekt al. Nee. Jij steekt al. Nee. Wil je die helemaal doen? Nee. Doe ik die helemaal even? Nee. Doe moest werk of niet? Michel! Wil je hem doen? Ja! Ja!